Hier over 8:30. Hoe justitie een onschuldige levenslang gevangen wil zetten. Het echte verhaal achter de Schiedamse parkmoord. Het is werkelijk schokkend. Ik mag hopen dat dit niet eerder is vertoond. Dit is Netwerk. Dag dames en heren, goedenavond. In Netwerk het verhaal van een onschuldige man die door toedoen van justitie achter de tralies gaat. Kees B. wordt onterecht tot 18 jaar gevangenisstraf en TBS veroordeeld voor de lustmoord op de 10-jarige Nienke in de Schiedamse parkmoord. Hij komt na 4 jaar gevangenis vrij, omdat de echte dader vorig jaar de moord opbiecht. En tot zover is de zaak bekend. Maar achter deze gerechtelijke dwaling gaat een opmerkelijk verhaal schuil. Justitie heeft Kees B. vervolgd terwijl ze wist dat hij het niet kon zijn. Het is een bizar verhaal waar we 2 jaar geleden op stuiten. Meerdere insiders, medewerkers van het justitieapparaat, hebben het ons sindsdien vertrouwelijk bevestigd. Maar tot nu toe durfde niemand het voor de camera te vertellen. Vandaag doorbreekt politiepsycholoog Harry Timmerman dat zwijgen. Mij werd voor de zaak in hoger beroep behandeld, al gezegd, straks wordt er iemand veroordeeld en die kan het niet gedaan hebben. Dat past helemaal niet bij je beeld, want je denkt, en zo ervaar je dat ook als je binnen de politie werkt, voor de meeste rechercheurs wij gaan voor de waarheid. Ja? En het hele justitieapparaat gaat voor de waarheid, want dat is de essentie van het werk wat je doet. En dan blijkt dat op deze manier gewoon onderuitgeschoffeld te worden. Wat ik vanaf dat dit speelt heb meegemaakt, is dat mij duidelijk wordt gemaakt. Hier willen we niet dat dit naar buiten komt. Dit moet onder de pet gehouden worden. En als je dat wel doet, dan zullen wij daar forse maatregelen tegenover stellen. Justitie die niet naar de waarheid zoekt, maar de waarheid juist verhult. Dat wordt bevestigd door geheim DNA-onderzoek dat wij in handen hebben. Het is het verhaal over bewijs dat in de doofpot verdwijnt en een justitieapparaat dat er alles aan doet om het daarin te houden. Kijkt u naar een uitgebreide reconstructie van verslaggever Bas Haan. Dit kan toch niet? Dit is toch onmogelijk in Nederland? Dit verwacht je in communistische dictaturen en rechtse dictaturen, maar niet in een democratisch land als Nederland. Aldus Harry Timmerman. Hij werkte jaren bij het Cold Case Team in Groningen en doorbreekt het stilzwijgen. De advocaat van de onschuldige, Jacques Takema. Het is schokkend. Het is werkelijk schokkend. Ik mag hopen dat dit niet eerder is vertoond in Nederland. En Peter van Koppen, hoogleraar rechtspsychologie. Kijk, het Openbaar Ministerie zal nooit enige fout toegeven. En dat is in deze zaak dus ook niet gebeurd. Waar gaat het om? Een man wordt verdacht van een gruwelijke seksuele kindermoord. Dan vindt justitie DNA-sporen op de moordplek. Die blijken niet van de verdachte. Maar justitie houdt die DNA-sporen geheim. En de onschuldige man wordt veroordeeld. Hij gaat in hoger beroep, maar justitie blijft zwijgen over het DNA. De onschuldige man wordt opnieuw veroordeeld. De werkelijke dader, die vrij rondloopt, maakt 2 nieuwe slachtoffers. Maar het DNA-bewijs wordt nog steeds achtergehouden. Zelfs de top van het Openbaar Ministerie, het College van Procureurs-Generaal, houdt het bewijs geheim. Dit bewijs, dit is het DNA-bewijs dat al 5 jaar lang verzwegen wordt. Nou, ik schrik ervan zoals ik het nu zie. Het staat gewoon heel hard op papier, met de cijfertjes erbij. Gewoon zoals het is, zoals je dat in een DNA-rapportage kunt vermelden. Ik ben ook echt verbijsterd over wat u mij laat zien. Justitie is er om recht te doen. En dat betekent liever 10 mensen onterecht vrijgesproken dan 1 onterecht veroordeeld. Het is gewoon vaststaande juridische dogmatiek. Zo hoort dat te doen in Nederland. Maar zo gebeurt het natuurlijk in de praktijk niet.
In de praktijk worden officieren van justitie steeds meer als crimefighters gezien. En met dat crimefighten krijgen officieren wat sneller de neiging om de rechtbank niet alles te vertellen. Om delen van het dossier achter te houden. Om het de verdediging zo moeilijk mogelijk te maken. En als hij niet eerlijk is, volledig opening van zaken geeft, niet liegt. Als de officier van justitie dat niet doet, dan stort het hele systeem in. En dat zie je dus concreet gebeuren in deze ene zaak. Onschuldig veroordeeld dus, omdat justitie niet aan waarheidsvinding doet, maar zich richt op één verdachte. Voordat we dat precies kunnen laten zien, zetten we de gebeurtenissen op een rij. Terug naar de zomer van 2000. Nederland reageert geschokt op de gruwelijke moord op de 10-jarige Nienke. De druk op justitie is groot. De dader moet zo snel mogelijk achter slot en grendel verdwijnen. De Schiedammer Parkmoord, juni 2000. Een 10-jarig meisje dat gisteren dood werd gevonden in het Beatrixpark in Schiedam, is slachtoffer van een zedenmisdrijf. Een onbekende man lokte haar samen met een klasgenootje mee. Het 11-jarig jongetje is zwaar mishandeld en hij ligt in het ziekenhuis. In het Schiedamse park waar de 10-jarige Nienke Kleijs werd vermoord, heeft het struikgewas inmiddels plaatsgemaakt voor een bloemenmonument in de vorm van een vlinder. Hier werd Nienke gevonden, met de schoenveter waarmee de moordenaar haar wurgde nog om haar nek. Justitie haalt alles uit de kast om de dader van het misdrijf te pakken. Het Nederlands Forensisch Instituut, het NFI, doet het grootste DNA-onderzoek uit de Nederlandse geschiedenis. De verdachte Kees B. wordt veroordeeld tot 18 jaar cel en TBS. Ik zit in een soort nachtmerrie waar ik eigenlijk niet uit lijkt te komen. Want ik ben gewoon onschuldig. Ik zit onterecht vast. Ik ben onterecht veroordeeld voor iets wat ik niet heb gedaan. En de werkelijke dader ook nog steeds waarom. En ook onder strafrechtdeskundigen bestaan grote twijfels over de veroordeling. Er zijn grote fouten gemaakt in het opsporingsonderzoek. De samenstelling van het dossier was ontzettend eenzijdig. De officier van justitie heeft een soort karikatuur van het bewijs gemaakt op de zitting. De rechtbank heeft slecht het dossier gelezen en het hof is daar ook in meegegaan. Van Koppen krijgt gelijk. Kees B. komt vrij als 4 jaar na de moord de echte dader spontaan schuld bekend. Maar justitie erkent tegenover Kees B. geen fouten. Er is toen op een manier gekeken die destijds absoluut verantwoord was. Absoluut verantwoord houdt justitie vol. Maar wat justitie in werkelijkheid doet, is deze onderzoeksgegevens achterhouden. Uit deze gegevens blijkt dat er aan de rechtbank en het hof essentiële informatie niet verteld is. Achterhouden van essentiële informatie. Het gaat om DNA-profielen van sporen die zijn gevonden op de moordplek. Het DNA is gevonden op de belangrijkste plaatsen van de moordplek. Namelijk op het naakte lichaam van het slachtoffertje en op de veter om haar hals, het moordwapen. Op het moordwapen. Aan de uiteinde van het moordwapen waar getrokken is, zijn die profielen gevonden. DNA-profielen op de schoenveter, het moordwapen. Onderzoeker naar levert een daderprofiel op. Een daderprofiel dat niet overeenkomt met het DNA-profiel van Kees B. en daarmee zijn onschuld aantoont. Justitie weet dit dus al voordat Kees B. veroordeeld wordt, maar houdt het geheim. Een onschuldige man krijgt 18 jaar cel en TBS. We zijn belazerd. Volledig belazerd. Ik ben belazerd. De rechter is belazerd. Er is informatie achtergehouden die heel wezenlijk was. Waarbij het gaat om een zaak van alles of niets, levenslang in feite, of vrijspraak. Levenslang, want onschuldig TBS komt in de praktijk neer op levenslang. Ook dat weet justitie. Voor de TBS, voor vrijlating, is het heel belangrijk dat je aan de lichtsverwerking doet. En de lichtsverwerking kan alleen maar als je je misdrijf toegeeft. En hij ontkende zijn misdrijf, dus die was uiteindelijk in de TBS in de zogenaamde long-stay-afdeling terechtgekomen. Dus de rest van zijn leven vast. Wetende dat het onterecht was. Ja. Hij wist het en verschillende andere mensen wisten het ook. Ook mensen binnen justitie. Onschuldig vast dus voor de rest van je leven. Met medeweten van justitie. Niet door fouten,
maar door keuzes, door beslissingen van justitie. Om te kunnen begrijpen wat er misgaat in ons strafrechtssysteem, beginnen we waar ook het onderzoek in al deze zaken begint. Bij het NFI, het Nederlands Forensisch Instituut. Dat onderzoekt al het DNA-bewijs en ander ingewikkeld technisch materiaal in alle Nederlandse strafzaken. Het NFI is een instituut van het ministerie van Justitie. En dat doet technisch onderzoek, het wat moeilijke technisch onderzoek. Het NFI is eigenlijk een organisatie, een instituut waar je volledig van afhankelijk bent, zowel als advocaat, als rechter, als officier van justitie. Omdat zij allemaal onderzoek kunnen doen, daar zijn ze voor uitgerust, naar zaken die voor in feite ons te ingewikkeld zijn om zelf uit te zoeken. Laboratoria, haaronderzoek, DNA-onderzoek, bloedonderzoek. Bij de cold case team in Groningen zei de officier altijd: welk bewijs jullie ook hebben, indien het ik wil graag dat het technisch ondersteund wordt door het NFI. Want als ik met het NFI op de rechtszaal kom, dan zegt de rechter van dan is het goed onderzocht, dus dit is waar. Wat het NFI zegt is waar. Daar gaat iedereen vanuit in de rechtszaal. We gaan ervan uit dat het NFI tot in de hoogste graad van hun expertise het onderzoek neutraal verrichten en dat het zo is dat dat wat je van het NFI krijgt, dat dat klopt. De praktijk in Nederland is dat het woord van het NFI heilig is. En precies in die onfeilbare status van het NFI, daarin schuilt een groot gevaar voor een eerlijk strafproces. Het probleem met het NFI is dat het NFI een soort monopoliepositie in Nederland heeft. Eigenlijk zijn er voor een hele hoop van de vakgebieden die zij bestrijken, kan je bij niemand anders terecht in Nederland. Maar ze werken uitsluitend in de opdracht van het Openbaar Ministerie. Als advocaat kom je daar niet bij. Het NFI is voor ons een soort bolwerk waar je eigenlijk niet zomaar binnenkomt. Als ik daar een telefoontje naar pleeg en vraag, nou, deze persoon heeft een rapport uitgebracht, ik zou hem graag wat vragen willen stellen, dan krijg je als antwoord dat je dan de afdeling voorlichting moet hebben en dan krijg je een folder thuisgestuurd. Het gevolg daarvan is dat het werk van het NFI gestuurd wordt door de politie en het Openbaar Ministerie. Dus zij zeggen wat ze moeten onderzoeken. Zij laten ook onderzoeken wat de politie belangrijk vindt. En als de politie of het Openbaar Ministerie daar een slechte keuze in maakt, zal het NFI niet zeggen van ho ho, wij willen ook dit nog onderzoeken, want dat zou wel eens belangrijk kunnen zijn of misschien wel op de onschuld van de verdachte kunnen wijzen. Dat gebeurt niet. Wat dat betreft loopt de NFI absoluut aan het handje van de politie en het Openbaar Ministerie. Bewijs dat niet onderzocht wordt. Of nog erger, het wordt wel onderzocht, maar niet gerapporteerd. Zoals in de Schiedammer Parkmoord. Zij wisten dat er veel meer DNA was van een andere man. En zij hadden dat aan de rechtbank en het hof en de verdediging moeten vertellen. Dit materiaal sluit mijn cliënt als dader, als donor van dat materiaal en dus als dader eenvoudigweg uit. Er is hier evident informatie achtergehouden. Wat relevant was voor een heel belangrijk aspect van die zaak en dat is niet per ongeluk gebeurd. Ja, het NFI is dus niet het onafhankelijke topinstituut dat het zou moeten zijn. Het NFI laat cruciale onderzoeksresultaten weg in hun eindrapporten. Met als gevolg dat in Nederland onschuldigen kunnen worden veroordeeld en daders nieuwe slachtoffers kunnen maken. Dit verhaal begint 2 jaar geleden. Meerdere werknemers van het Openbaar Ministerie en het politiekorps uiten ons in vertrouwen hun zorg over de werkwijze van het NFI in grote strafzaken. Een van hen is politiepsycholoog Harry Timmerman. Op een aantal gebieden hebben wij grote problemen gehad, doordat wij tegengestelde resultaten kregen in een bepaalde zaak. Dingen die je gewoon niet kunt verklaren. In november 2004 spreken we hem voor het eerst. Hij werkt dan bij het Groningse cold case team aan oude complexe zaken en heeft vaak NFI-onderzoek nodig. Een aantal collega's heeft de buik vol van de fouten van het NFI. Omdat niemand iets doet, zoekt Harry met zijn collega-rechercheur contact met netwerk. Dan wat je verweten dat je, hoewel wij dus direct nadat we naar de pers waren geweest aan onze chef hebben verteld, dan word je verweten dat je zonder de meerdere daarvan in kennis te stellen contacten met de pers hebt gehad, ja. Maar het zijn juist de meerdere, de leidinggevende, die geen actie ondernemen.
En politiemensen zelf mogen niets vertellen vanwege hun ambtsgeheim. En dus blijft het stil. Nou, dit is duidelijk doofpottenpolitiek. Een belangrijke aanleiding om toch met ons te praten is een vertrouwelijke lezing waar het hele cold case team bij zit, vorig jaar zomer. De lezing wordt gegeven door een kritische NFI-onderzoeker. Hij toont aan hoe de werkwijze van het NFI tot grove fouten leidt. Het belangrijkste voorbeeld, de Schiedammer parkmoord. Nou, in die presentatie wordt verteld dus dat Kees B. de dader niet kan zijn. En dan ben je verbijsterd. Of je hebt eigenlijk eerst zoiets van, dat kan toch haast niet. Dit mag toch niet gebeuren hoor. Want zo ga je toch niet in een rechtsstaat om met verdachten. Dat je dus bepaalde informatie achterhoudt die heel wezenlijk is in een bepaalde zaak. Let wel, de lezing wordt gegeven op het moment dat de onschuldige Kees B. nog als dader in de cel zit. En dan, wat doe je daarmee? Daar doe je mee, dus dat je dagen met elkaar over zit te praten van, hoe kan dit gewoon? Dit is toch belachelijk? Je vertelt het aan iedereen die je op het werk tegenkomt van dit is toch bij de wilde spinnen af wat hier niet gebeurt. Een onschuldige die 18 jaar cel en TBS uitzit. Harry en een aantal collega's van het cold case team proberen hun leidinggevende alsnog tot actie te bewegen. Eerst intern probeer je van, hier moet iets aan gebeuren. Nou, de chef van het cold case team die zei, ik heb al eens een keer een brief geschreven over de lange wachttijden bij het NFI. Ik schrijf niet nog een brief. Een chef van de rechercheprojecten zat bij die bijeenkomst, heeft het verhaal gehoord, doet er niets mee. En zij zijn niet de enige. Want de vertrouwelijke lezing waarin wordt verteld dat Kees B. onschuldig vastzit, blijkt sinds de veroordeling al jarenlang aan justitiemedewerkers te worden gegeven. Honderden justitiemedewerkers, waaronder tientallen officieren van justitie en advocaten-generaal, horen in vertrouwen van de onschuld van Kees B. Kijk, ik kan niet in het hoofd van andere mensen kijken, maar ik denk dat de meeste mensen, wanneer zij dit soort dingen horen, wel denken van, dit is niet goed. Maar vervolgens denken van, als ik hier aan de bel ga hangen, dan wordt mij dat niet in dank afgenomen. En dus zwijgen. En dus zwijgen, ja. Omdat er een soort onderlinge solidariteit ook is van, de vuile was niet buiten hangen. Het zelf weinig vermogen in het Openbaar Ministerie is nul. Er wordt nooit enige fout toegegeven, laat staan of een keer gekeken van wat hebben we nou fout gedaan, hoe kunnen we het volgende keer beter doen en daar ook open over zijn. Honderden justitieambtenaren houden dus hun mond. Vier insiders die de afgelopen jaren de presentatie hebben bijgewoond, praten nu wel met ons. Allemaal vertellen ze hetzelfde verhaal en één geeft ons uiteindelijk het bewijs. Deze kopieën van de presentatiesheets. De NFI-medewerker die de lezingen geeft, weten we uiteindelijk ook te traceren. Hij bevestigt dat deze documenten uit zijn presentatie komen, maar verder weigert hij ieder commentaar. Want zo zegt hij, het gaat om vertrouwelijke onderzoeksresultaten van het NFI. Wat staat er nou precies in die papieren? Dit zijn de documenten afkomstig uit de interne justitiepresentatie. Vertrouwelijke onderzoeksresultaten die nooit aan de rechter zijn getoond. Het geheime DNA-sporenonderzoek in de Schiedammer parkmoord. Op de moordplek vindt het NFI, zoals te verwachten valt, heel veel DNA van de slachtoffertjes Nienke en Michael. Maar ze vinden ook DNA van iemand anders. En daar gaat het om. Op 7 verschillende plaatsen vindt het NFI DNA van een derde individu, naast het DNA van de 2 slachtoffertjes in zogenaamde DNA-mengprofielen. Het NFI herkent in de mengprofielen met het derde individu zelfs mogelijke daderkenmerken. Met name 5 van de 7 DNA-sporen hebben vrijwel zeker met de moord te maken. Want ze zitten op het naakte lichaam van Nienke en op het moordwapen. Mogelijke daderkenmerken op Nienke en het moordwapen, de veter.
Het NFI kan er zelfs een gedeeltelijk daderprofiel uit afleiden. En dat is essentieel bewijs. Het daderprofiel is 100% zeker niet van de verdachte Kees B. Kees B. kan de dader niet zijn. En dat wordt aan justitie uitgelegd. Hier op het NFI. Wat natuurlijk hier het rare aan de hand is, is dat er bij het NFI, in aanwezigheid van de officier van justitie en later in aanwezigheid van mevrouw Renkens, de advocaat-generaal, er een discussie over geweest is. Waar onderzoekers zeggen van, als je deze 7 profielen naast elkaar legt, dan blijkt er een daderprofiel uit. En dat is niet de verdachte die er nu is. Dat heeft het OM uitgelegd gekregen door NFI-onderzoekers. Ja. Justitie heeft de verkeerde. Een groot probleem. Maar in plaats van op zoek te gaan naar de echte dader, lost justitie het probleem anders op. De 5 belangrijkste DNA-profielen worden verzwegen, alsof ze nooit gevonden zijn. Je ziet daar niets van terug in de rechtszaal, maar je ziet ook niets van terug in het rapport wat het NFI geschreven heeft. In dit rapport, zoals het NFI dat uiteindelijk in de rechtszaal presenteert, is het DNA van het derde individu op 5 plaatsen geschrapt. Geen woord over het daderprofiel, waar het NFI wel uitgebreid justitie over informeerde. In het rapport staat heel simpel bij de samples waar het over gaat. We vinden hier een mengprofiel van Michael en Nienke. Punt. En niet dat daar nog andere interessante informatie in dat mengprofiel zat. Hoe noem je dat in gewoon Nederlands? Jokken, hè. Dat noemen wij jokken. 5 van de 7 DNA-sporen die de verdachte vrijpleiten, worden achtergehouden. En over de 2 DNA-sporen die wel in de rechtszaal vermeld worden, legt de NFI-deskundige tijdens de zitting, onder ede, een verklaring af waarvan hij zelf weet dat het niet klopt. Wat er daarna nog gebeurt, is dat de deskundige van het NFI op de zitting bij het Hof onder ede verklaard heeft van deze 2 samples onder haar nagels en van haar laars. Dat kan van een jongetje van school zijn. Een willekeurig jongetje. Maar als je dat ziet in het licht van de andere plekken waarop datzelfde DNA gevonden is. Waarvan hij wist? Wat hij wist. Dan had hij dat natuurlijk nooit mogen verklaren. Daarmee zegt u dat hij onder ede heeft staan liegen? Hij heeft onder ede niet de hele waarheid verteld aan het Hof, nee. Het NFI verzwijgt de waarheid. En datzelfde doet het Openbaar Ministerie. Advocaat-generaal Renkens zegt tijdens haar strafeis letterlijk: ik heb geen indicatie dat het hier een daderspoor betreft. Daarom word ik er ook niet onrustig van. Dat zegt Renkens vlak voordat ze 18 jaar cel en TBS eist. Terwijl ze volledig op de hoogte is van het hele bewijs. Ze weet dus wel degelijk van het daderspoor, waarvan ze beweert dat er zelfs geen indicatie voor is. Nog voordat Kees B. veroordeeld is, is zowel in de rechtszaak als in het hoger beroep, is van tevoren deze informatie doorgespeeld aan het OM. Dus zowel het NFI als justitie hebben tijdens die rechtszaak de rechters voor zitten liegen. Ja, die conclusie moet je trekken. Het Openbaar Ministerie heeft, zoals vaak in grote zaken gebeurt, ook in deze zaak, vooraf besprekingen bij het NFI gehaald. Het daderspoor is niet het enige bewijs dat het Openbaar Ministerie verzwijgt. We citeren nogmaals advocaat-generaal Renkens. Onderzoek aan de veter waarmee Nienke was gestranguleerd heeft geen resultaat gehad. Ook niet met de zogenaamde LCN-methode. Geen resultaat, zegt Renkens. Maar dit is het resultaat dat er wel degelijk is. Het onderzoek aan de veter had 3 keer resultaat met de zogenaamde LCN-methode. Exact dat resultaat waarvan de advocaat-generaal zegt dat het niet bestaat. Wat de advocaat-generaal daar vertelt is dus, als je deze stukken ziet, gewoon niet juist. Nog even op een rijtje. DNA-bewijs dat de verdachte vrijpleit wordt door het NFI achtergehouden. In overleg met justitie. Justitie ontkent zelfs dat het bestaat en gaat door met het vervolgen van de onschuldige Kees B.
Die wordt ten onrechte veroordeeld voor moord. Het Openbaar Ministerie had in deze zaak gewoon moeten vertellen wat er op het NFI besproken was over deze sporen. Punt. Het NFI had gewoon moeten rapporteren wat de politie daarvan vond en of het OM dat nou leuk gevonden had of niet. Punt. Beide hebben dat niet gedaan. En het verhaal wordt nog gekker. Want de advocaat, door Netwerk ingelicht over ons onderzoek naar het verzwegen bewijs, vraagt al begin 2004 inzage in het complete NFI-dossier bij de top van het Openbaar Ministerie, bij het college van procureurs-generaal. Kees B. zit dan nog gewoon vast. Maar het DNA-bewijs blijft geheim. Het college van procureurs-generaal heeft mij laten weten dat ik dat niet kreeg omdat de zaak onherroepelijk was en omdat er mogelijk privacygevoelige gegevens in die rapportages zaten waar ik geen belang bij kon hebben. En nu zie ik dat eigenlijk de enige privacygevoelige gegevens die daarin zitten, die zijn van de dader van het strafbare feit. De echte dader. Ja, de moordenaar van Nienke Kleijs. Het bewijs dat de onschuldige Kees B. vrij kan krijgen, wordt door de top van justitie geheim gehouden. Om de privacy te beschermen van de werkelijke dader. Terwijl de werkelijke dader door justitie beschermd wordt, worden degenen die de werkwijze van het NFI en justitie aan de kaak willen stellen gestraft. Harry Timmerman vertelt zijn baas dat hij met ons gesproken heeft. Het kost hem zijn baan bij de politie. Zijn collega zit in de ziektewet. Het cold case team uit Groningen is opgeheven. Ik vind dat mijn plicht als burger wat dat betreft belangrijker is dan mijn loyaliteit ten opzichte van de politie die dingen toedekt die volgens mij niet door de beugel kunnen. En hoop je dat de politiek hier ook op zou reageren? Ja, zeker. Daar vandaan moet er iets komen, want het zelfoplossend vermogen over dit soort kwesties is veel te gering. Waar het denk ik fout gaat, is dat het heel veel moeite kost om een fout te herstellen in het Nederlandse systeem. En dat iedereen dan kennelijk met zijn hakken in het zand gaat staan. Ik vind het van dusdanig gewicht dat ik nu echt, en dat ik had al zo hier en daar mijn bedenkingen, maar nu echt meen dat ik het vertrouwen in het Openbaar Ministerie niet meer kan hebben als in zulke zaken dusdanig wordt verzwegen wat het allerwezenlijkste is om de zaak tot een goed einde te kunnen brengen. Ik ga mij beraden of het niet mogelijk is om aangifte te doen tegen de vertegenwoordigers van het Openbaar Ministerie. En misschien ook medewerkers van het NFI om dit achter te houden en aan te sturen op een in feite levenslange gevangenisstraf. Justitie die een onschuldige levenslang achter de tralies zet. Om iedere twijfel uit te sluiten hebben we de stukken opgestuurd naar een onafhankelijk Engels onderzoeksinstituut. Zij stellen in dit rapport vast dat Kees B. met absolute zekerheid niet de man is die de dadersporen achterliet. Hij legde alle feiten voor aan PvdA-Kamerlid en oud-rechter Aleid Wolse. Hij reageert geschokt op onze bevindingen. Wolse zegt: als een officier van justitie en een advocaat-generaal willens en wetens de rechter onjuist informeren, als het NFI, justitie en dus de rechter strategisch informeert, en als vervolgens ook nog eens door honderden mensen bewust wordt gezwegen, dan is er iets fundamenteel mis in ons justitieapparaat. En dat is onacceptabel. Kamerlid Wolse wil daarom een parlementair onderzoek naar de misstanden. Natuurlijk vroeg de justitie ook om een reactie en vlak voor de uitzending liet het Openbaar Ministerie weten dat ze volhouden dat er geen cruciaal bewijsmateriaal is achtergehouden. De volledige reactie van het OM kunt u vinden op ons internetadres netwerk.tv. En daar staat ook het rapport van het Engelse instituut, net als alle andere stukken waar het vanavond over ging. Tot zover Netwerk voor vandaag. Morgen zijn we weer. Graag tot dan. Goedenavond.